Niet het boek dat ik oorspronkelijk in gedachten had. Niet? Eigenlijk. Nee, dat is... het is allemaal begonnen met het feit dat ik dat ja, terug wilde gaan naar die ervaring van het verliezen van mijn moeder toen ik 16 was. En dat eigenlijk voor een stuk denk ik van me af wilde schrijven. Dus je start iets hè, als een soort van therapie. Maar dat is helemaal de andere kant op gegaan. Dat is, op de duur heb je zoveel plezier in het creëren en het schrijven van iets. Het zit er wel nog in, dat stuk, dat de moeder, dat heeft een heel grote invloed. Maar het is een heel ander verhaal geworden dan dat ik voor ogen had. Zullen we het eerst hebben over wat het wel geworden is? Wat is het, ja. wat is het voor een boek? Sommigen zeggen het is een thriller. Anderen zeggen het is een psychologische roman. Nog anderen zeggen het is coming of age. Er zit dus blijkbaar van alles in het boek. En dat vind ik dan ook ja, heel leuk om dat te vernemen van verschillende lezers. Dat ze er zoveel van de elementen in terugvinden van verschillende genres. Dus ik kan er eigenlijk geen naam op plakken wat het geworden is. Je hebt er zelf geen opvatting over? Nee, ik heb er absoluut geen opvatting over. Ik vind het heel leuk dat mensen hun eigen ideeën vormen erover. Maar ik heb er geen... In elk geval heeft het niet therapeutisch gewerkt. Kan je iets over de inhoud zeggen? Ja, het is het verhaal van twee jongens die opgroeien in Elverdingen, een plattelandsdorpje in de Westhoek van België, West-Vlaanderen. Ze groeien op in een gelukkig gezin. Het is heel autobiografisch, dat stuk. Ik heb ook een broer, een oudere broer. Stoffel heeft een oudere broer, Bert. Ze groeien op in een gelukkig gezin. Alles is, Stoffel is het belangrijkste. Ja. Stoffel is de hoofdpersonage van het verhaal. Ja, en de verteller hier en daar. Ja. En het is allemaal pais en vree eigenlijk, heel gelukkig. Maar dan valt de moeder weg en dan begint bij Stoffel het besef te dagen dat zijn vragen naar zijn afkomst. Waar komt hij vandaan? Die grootvader speelt een heel belangrijke rol in het boek. De grootvader heeft een litteken in zijn gezicht. Die man is redelijk onbenaderbaar. Hij is een stuk bang van hem, een stugge vent. Hij wil weten waar komt dat litteken vandaan. Waarom wordt zijn moeder onheus bejegend en zelfs uitgescholden in de beenhouwerij door die verschillende rottelwijven, zoals ze worden genoemd. Dus ja, hij begint zich vragen te stellen. Hij gaat dan op zoek naar zijn roots, eigenlijk. Want er is sprake, zeg ik maar even op mijn eigen manier, van een geheim. Een familiegeheim. Er is een familiegeheim dat hij wil ontrafelen. Het is nooit uitgesproken natuurlijk, anders zou het geen geheim zijn. Maar hij voelt wel, doorheen het boek, het is ook iets wat mijn lezer opvalt, is een hele broeierige sfeer. Je voelt constant op de achtergrond dat er van alles speelt, maar je kunt het geen naam geven. En dat voelt hij zo ook. Mensen voelen dat er zich rondom zich heen, ook vaak door stilzwijgen over dingen, iets broeit. En hij wil dan net iets verder gaan en gaan zoeken naar wat dat precies is.